Deze samenvatting wordt mogelijk gemaakt door AGO Financieel en Fiscaal Advies, Roosendaal Sport on Wheels, de scooterspeciaalzaak van Nederland, VDB Recreatie Avontuurlijk Ontspannen, de businessclub van DVS 33 Ermelo en de Club van 100. Ach jongen, terwijl hier allerlei ballen op de... Beter, nou. Ik zou zeggen beter goed gejat dan slecht gestolen. Ja, nou, het voordeel is dat het snel opgeruimd is. Ja. Dat was met de bloemen vorig jaar, duurde dat iets langer. Ja. Dat is inleveren. Dan moet Frank van den Burg herstellen. Oh, die zet hem daar weg. Moet Daan Huiskamp optreden. Zo. Eerste kans VVOG door Bas Wobbes. Inderdaad, door Bas Wobbes volgens mij. Het was eerst volgens mij linksback Fink Luiver die kon schieten. Kan ook andersom zijn geweest. Nu zoeken naar een Roald de Vries. Gaat hem achter de verdediging leggen. Die kan nog aangeraakt worden. Nu alle ruimte en tijd voor gaat schieten. Enrico Patrick. Zo. Schiet hem richting de verre hoek. Lekker schotje, in de handen van Paul Epping. Een beetje zwabber aan die bal. Iets meer naar de hoek. Uit een stilstaand moment dan maar. Doodspelmomentje. Boom, hap. Achterin niemand daar van DVS. Wel van VVOG. Pilon. Frank van den Burg. Pilon meegegeven. Pilon! Oh! Paul Epping redt. Mooie actie. Pilon, je zag hem kijken. En, Er hangt wel spanning in de lucht. Ik denk wat hangt er, maar spanning. Ja, dat was de spanning. Dit is een goede bal. Oh. Hij zit er niet in. Hey. Ja. Hij zit er niet in. De helft van de mensen dacht het wel. Mike Arends. Trainer van VVG veert op. Pieter Mulders. Mag je geen petjes van op in de kleedkamer? Begreep ik. Dat wilde hij niet. De broekriem was... Bij DVS mag dat wel. Want onze trainer ook wel de pet op. Ja, dus. Die heeft ook een pet op. Oh. Maar goed, iedere trainer zou zijn eigen gebruiken. Met pet. Misschien heeft hij niet echt een pet hoofd. Dat zou kunnen, maar... Gaat ook niet met de pet rond. Hij gooit er ook niet met de pet naar. Mooie paas zeg. Patrick, maar Tim Muller. Patrick. Blijf wel even in de petten verhaal hangen. Nee, niet ertussendoor. Nee, dit is wel een goede bal hoor. Oh ja, dat is hij hoor. Klaai, daar is de 1-0. Nee, lekker Jeremy Jonker. Jeremy Jonker. Red hier. Ik zag dat er wat ruimte komt als VVG toch iets meer naar voren druk gaat zetten. Leek het althans. Goed binnengehouden. Roald, strakke bal, prima. Roemion, kan die hem aan zijn voet houden? Dat lukt, snelheid nu. Ja. Tweede paal misschien. Valt hij goed, leg hem neer. Nee. God, jongen, moet hij nog. Voorzet. Ze gaat bal blijft nog een beetje hangen, Roald. Roemion, korte hoek. Die was naast gegaan. Hij is er voorbij. Nu een goede voorzet. Is die voorzet goed? Oktay vecht, doet. Oh, daar is de aanval loopt door. Hensbal. Armen bij het lichaam. Okay. Dus de scheids. Benjamin Roemion. Ben je met de Roemion? Hey, leven. Hier was geen redding voor nodig, die bal ging naast. Op de paal ging die? Ja, de buitenkant van de paal. Ja. Dan nu het moment om te wisselen. Ik denk dat Roald de Vries misschien eraf gaat. Frank van den Burg gaat eraf. Nee, ik denk dat Frank naar links gaat. Roald de Vries gaat eraf. Wissel.
Oh. Oktay pakt een kaartje. Om de omschakeling eruit te halen. We gaan weer verder. Nu de bal naar Moro. Zelfde situatie blijft eigenlijk. Net ook naartoe. Ongelukkige bal. Sofian Moro. Gaat dan lengte mee naar voren. Nu ook voor het eerst Basil Camara mee, volgens mij. Normaal is hij een van degenen die tegenwoordig achterin blijft. Ik kijk gewoon even tv. Ja! Ja! Ja, ik word erin! Ja! Ik moet vaker op tv kijken! Sofian kijk eens, Sofian Moro! Daar is hij hoor! In de armen van John Deugewaard. Eindelijk de doelpunt die gescoord wordt door DVS. Hij hing al een minuutje of 85 in de lucht. Sofian Moro. Jeremy Jonker goed. Kijk eens. Kersten. Oh, nee, ja. Dat was... Snijders. Nou... Dit is wel makkelijk gegeven, vind ik. Maar het is ook een beetje dom. Ja, is niet nodig. Nee, is niet nodig. Kijk, dit wat je zegt, het zijn net even die plekken... En momenten die je niet mee wil maken. Vrije trap. Nou, zo! Cristiano Ronaldo. Hij zou erin vliegen. Hij daalde net iets niet snel gelukkig genoeg voor DVS. Vol op het ventiel geraakt. Prachtige vrije trap. Terwijl iedereen hier op het puntje van zijn stoel zit. Wordt denk ik Snijders. Ja. In de muur. Dat is een beste lol. Ingooi. 89. Ik heb ook. Randy Onuoha. Er is ook geen extra tijd geweest, dus. Ik denk dat er niks bij komt. Kunnen we hier in duel komen? Dat lukt. Nou. Hey, scheidsrechter. Ik vond het een overtreding. Die gaat voor zijn tweede gele kaart. Publiek. Oktay pakt even het kaartje. Maar het is. Was al binnenklijpen. Dat is het nu nog steeds. De bal valt een beetje achterin. Maar. Frank van den Burg kan erbij. Hij kijkt op zijn horloge, de scheidsrechter, voor de eerste keer. Geeft deze ingooi nog. Paul Epping is helemaal hiermee naar voren. Er moet ergens een duel aangegaan worden. Of een overtreding, of in ieder geval... Bal moet eruit gehaald worden. Oeh, dat is hoog. Bal valt bij Frank van den Burg. Nou, scherp. Oh, ja, lekker hoor. Keurig. Goed Frank gedaan, van den Burg, open dukkie. En na Frankie van de laatste keer DVS wint, eindelijk is het een keer de derby tegen de VVOG 1-0. Na 90 plus 3 is het over hier en 1-0. Of het verdiend is, ja Maarten, verdiend of niet. VVOG heeft lang stand, heeft lang stand gehouden. Heeft het lang stand gedaan. En, maar de drie punten blijven hier in Ermelo. Ja. Dus bedankt voor het kijken. Ja, iedereen bedankt voor het kijken. Ik zie de kopjes hangen bij VVG. Ja. Maar ze kunnen hier wel mee verder. Ja. Maar DVS gaat een biertje drinken. En dat gaan wij ook doen. Wij gaan ook een biertje drinken. Bedankt en tot ziens. Fijn weekend. Oh.
Deze samenvatting wordt mogelijk gemaakt door AGO Financieel en Fiscaal Advies, Roosendaal Sport on Wheels, de scooterspeciaalzak van Nederland, VDB Recreatie Avontuurlijk Ontspannen, de businessclub van DVS 33 Ermelo en de Club van 100.